belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Zorgmedewerkers van het Wit-Gele Kruis hebben een brief ontvangen waarin wordt bevestigd dat zij hun salaris uitbetaald zullen krijgen. De afgelopen dagen ontstond er flink wat onrust over het geldtekort in de zorgsector. Medewerkers die in aanmerking komen voor een periodieke salarisverhoging zijn op de hoogte gesteld. Het Wit-Gele Kruis kan de indexering echter niet betalen. De stichting legt uit dat de kosten in 2021 een stuk hoger lagen dan de inkomsten. De directie dankt alle werknemers voor hun inzet in de strijd tegen COVID-19, maar benadrukt dat de stichting in een kritische financiële situatie terecht is gekomen door de pandemie. De kosten vallen hoger uit door personeel dat in quarantaine zit en extra materiaal dat wordt gebruikt om de medewerkers te beschermen. De politie heeft gisteren een 51-jarige man gearresteerd op verdenking van zware mishandeling. Het slachtoffer was ernstig toegetakeld en moest enkele dagen op de intensive care van het Curaçao Medical Center verpleegd worden. In opdracht van het Openbaar Ministerie heeft de recherche de verdachte opgepakt. Hij werd aangehouden in Suax West. De man zit in voorlopige hechtenis in afwachting van meer onderzoek. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Een man werd dinsdagavond in een woning aan Caia Grusonia in Montaña Abau mishandeld. Een tand werd uit zijn mond geslagen. De 56-jarige dader is dezelfde avond gearresteerd. De politie kreeg rond 9 uur een melding van de mishandeling. Onderweg naar het adres kwam de politie het slachtoffer tegen. De man bloedde uit zijn mond en zijn kleding was gescheurd. Na een ruzie met de dader werd hij in elkaar geslagen. Daarmee verloor hij een tand, aldus zijn verklaring. De 56-jarige dader nam de benen toen hij de politie in het zicht kreeg. Na een korte achtervolging wist de politie hem te arresteren voor mishandeling. Dankzij een extra bijdrage van de postcode loterij van 2,3 miljoen euro kan UNICEF Nederland overheden en professionals helpen om het kinderbeschermingssysteem op Aruba en Curaçao te verbeteren. Dit met het doel om kinderen op te laten groeien in een veilige omgeving zonder geweld en hen de kans te geven zich optimaal te ontwikkelen en hun talenten te ontplooien. De keerzijde van opgroeien in een onveilige omgeving is het ontstaan van mentale problemen, het ontwikkelen van leerachterstanden en een verminderde sociale ontwikkeling. Het naarste is dat het van generatie op generatie doorgaat. De hulp is aangevraagd door de regeringen van Aruba en Curaçao omdat ze zelf de kennis en middelen niet hebben. De politie deelde gisteren 25 bekeuringen uit tijdens 2 verkeerscontroles. Als overtredingen constateerde de politie rijden zonder geldige verzekeringspapieren, onbetaalde motorrijtuigenbelasting en het rijden zonder een veiligheidsgordel om. Medewerkers van het politiebureau Rio Canario hielden 2 verkeerscontroles op de Suffisantweg en Caia, Coronel, Karel en Winkel. In totaal zijn er 60 voertuigen gecontroleerd. Bijna de helft van alle bestuurders kreeg een bekeuring. Zoals aangekondigd worden er deze periode meer verkeerscontroles uitgevoerd. De Julianabrug wordt momenteel onderhouden. De onderkant van de brug wordt nauwkeurig onderzocht op roestplekken. De Julianabrug is inmiddels al 48 jaar in gebruik. Medewerkers van hoofdaannemer M&O Vervat inspecteren de brug grondig. Met waterstralen wordt verf en roet verwijderd. Soms worden ijzeren platen en bouten vervangen als er sprake is van roest. Daarna komen er verschillende verflagen overheen.
De werkzaamheden zijn gestart aan de kant van Otrobanda en er wordt langzaam toegewerkt naar de kant van Punda. Het project kost in totaal zo 7,2 miljoen gulden. De reisorganisatie TUI heeft een eigen winkel op Bonaire geopend. Het is de 4e TUI-winkel op de ABC-eilanden. De reisorganisatie heeft 1 filiaal op Aruba en 2 op Curaçao. Wekelijks vliegen veel reizigers naar de eilanden met TUI. Dit zijn mensen die de eilanden echt willen ontdekken, erop uitgaan en niet opgesloten blijven in hun hotel, aldus Rick van der Pluim, regiomanager Caribisch Gebied. Met de fysieke winkels van TUI kunnen reizigers even binnenlopen om een ticket naar Amsterdam of een internationale bestemming te boeken. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.